Ik zou 3 panneken oerlitten van die helke, maar het is nog maar 1, want de man had er aardig in hand. Allemachtig. Die hebben prutten in. Mooi. Ja. Wauw, hast! Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou ja, we hadden alweer een hele maand erop zitten. Sake Thomas moest van de morgen voetballen. Ze hadden won mij 6 of zo'n in, dus het ging heel best. En op de tweede helft stie Sake in de goal. Ik zie het al in het veld, zie ik denk, waar is er nou? Maar hij stie in de goal. Ze hadden één vaste keeper, maar die wil dan één helft. En de andere helft keept dan altijd één van de voetballers. Nou, dat is echt wel heel leuk. Sake hoe altijd al heel graag. En nou ja, nou stier er dus in. En Sake die zei van, hey, maar ik mij Lucas van het voetbalteam, wat ik zei, je wist, dat zo hield hij het al. Maar het is er dan nou dags eindelijk van kaam. Dus die binnen nou krijgt naar Boetenstrunt. We hadden eerst even pannenkoeken eten. Ze mochten even kiezen wat ze eten wilden. Nou ja, pannenkoeken natuurlijk. We hadden pannenkoeken eten. Ilda luidt op bed. En Lucas en Sake die binnen Boeten aan het voetballen. Dus ze zouden op de tribune ook voetballen, omheen en naar beneden. Nou, ik zei, ja, maar Mattie en Bers maar even doen. Ildi de luid is nog lekker te koetsen, dus ik denk dat ik even de babyfoon pak en krijg even bij de man achter zich in het theatertuin. Dan ga ik even mijn uitje horen, kijk een beestjes even aan en ben ik er even uit. Dat is wel even lekker. Dus ja. Oh ja, en Jelke koef van de man net mij, die had aan het boordpoetsen geweest. Maar die is nou echt thuis. Hoi. En nou, ik zou 3 panneken oerlitten van die Jelke, maar het is nog maar 1, want de man had er aardig in hand. Allemachtig. Die hebben prutten in. Mooi. Ja. Dus die hier goed aan het sporten west en die hier 6 niet wat. Dus ik had 12 van die hele pakken opmaken. En nou ja, ik zei de mat hier opbloven uit hoor, dat is sneu. Dus die is nog van Jelke. Nou jongens, ja, lekker eten jongen. Wat was dan een pb-maatje? Nou joh, wat zei je? Ik zie maar aan van huis. Ja joh, keuzes. Die jongens die hier in hut aan het sporten, joh, die hebben de pannen leeg eten. Ik ga zelf weg met 12. Nou ja, in ieder geval. Van een beetje zit er wat leuks op de planning. De man woont er beide heel graag heen. En het hier werd al een beetje beloofd. Maar er is kermis in Damwoord. Dus wij zullen aanzien als Ilde wekker wordt die kant op. Dan gaan we richting Damwoord naar de kermis. Ik zou zeggen, viert net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bij mij. Ah, ze ben net meer op de tribune, zeg. Maar ze ben bij de goals aan het voetballen. Ah, mannen. Ja, het is een flats. Kom al. Oei. Oh, dat weer wel makje, hè? Die weer wel 6 voor. Oh, hakje. Uit. Oh, goed denk erom. Oh, de leidt er. Lukt het leven? Oeh, zal ik hem eens even verzen? Pak je de bal. Eens even zien, hoe maakt dit? Oh ja, dit lukt me wel. Oh ja, nou dit doet bij hem. Hier aan de voorkant en hier aan de achterkant. Shit, dus de ene kantje die is die voorloos en de andere aan de achterkant. Ja, maar net je mijn Holland krijgt. Nou, alles zit weer vast, jongens. Dat zit hier wel een dating, hè? Ja. Zit dat eens even onder elkaar vast shit te krijgen. Jongen. Niks meer van. Oeh, man. Schande. Wow. Jongen. Wat schande, het is zo stikken is, joh. En daar rechts. Oh, deze is nog los? Ja. Nou, ik ga een dagtaak gewoon. Hier nog en daar nog. Zo, nou, ik ga hem weer aardig maken, Pauli. Ja, toch? Zoals je het de bedrouters krijgt. Nou, je gaat en hoe ligt het met deze? Oh ja, deze valt wat daar. Oké, nou mooi. De bosjes, mannen. Wel uit. Helemaal in de midden, denk. Kun je maar er voorbij?
Ja, ja. Ja, ja. Oh, 100 punten. Nou, dan ben je hier in actie. Dan zeker we waarom naar Hilda. Doe zonder iets. Oké. Nou, zet hem op. Oh, dat weer wel mooi. Nou, Luc nog even. Oeh, jammer. Ja. Nou jongens, wie halen hem je bewaaien? Ons kom maar maar tussen, ja? Nou, die jongens vermijd je haar beiden wel. Beiden wel echt op een top voetbalkers. Ik zal naar huis. Ik zal even de bril oprijden. En dan komt Ildo eraan, ekkel weer aan. En dan gaan we dus op naar de kermis in dan wat. Nou, ik ben benieuwd wat dat wordt. We zullen wel zien. Hast lekker slipt? Ja, ben jij er die wordt. Hoe snurktes er hast door? Zo lekker de koest. Mama. Ja, waar gaan we heen? Keggen. Kermis. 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 Gost ik in de draaimolen? Ja. Ben benieuwd. In de auto? In de botsauto's? Oeh, was spannend. Vind je het net spannend? Ja. Even je misschien maar heid. Nee, pas net. Past dat net? Ik wil zaken. Maar zaken. Oh. Mem past. Nou, mem woont net in de botsauto's. Vind men het verloren. Maar zullen we eens zien wat er al is? We zullen op dan wordt naar de kermis. Maak je hem even? Ja, doe dat maar. Ja. Wat gaan we er aan? Gaan we al besluiten om een dwang gaan? Ja, die kermis. Ja, maar wat gaan we op een kermis dan? Dit we nog net in de botsauto's. Botsauto's? Ik weet nog net wat er al is. Nee. Ik net. Oh, Dat zien we straks. ze zus straks wel. Leuk. Nou, we gaan op naar dan wordt. Nou, daar ben we. Zullen we eens zien wat er al hier is? Nou, de man, die redden we wel, denk ik. Ik ben benieuwd hoe snel die op is. Ja, die was tenminste die Milan en Lucas, die gaan in die bak. Dat was toen echt niet, toch? Nee, maakt met, hè? Ik vind het wel heel stoer van je. Ik vind het wel stoer, ik doe het net. Ja, ik kijk echt net. Oh, ik ben wel misselijk ook aan als je. Nou, ik ben benieuwd, zaken. 50 gratis speelpenning. Woonspel indien centraal. Ja, dat is wel een goeie woord. Ja, sure. Haspunt? Haspunt, ja. Ja. Lees je nog later op drankjes, zaken. Ja. Er zijn nog rijen op de grond. Nee, helaas. Ja. Hoppatee. Kijk eens! Oeh! De haspel, wat een puntje! Joppa! Goed zo, zaken. Hé, dat vind je het leuk? Ja. Net misselijk? Nee. Nee? Milan, echt net misselijk? Met Milan net de eerste rek liepen. Net misselijk? Net eng? Ik vind het wel heel stoer van je, hè? Jongen. Waar ik net? Zaken maar net slaan. Ilda zal even in de draaimolen, hè? Was er in? Volle willen, liefie. Doei. Lekker rieden. Ze schrok wat van de bel van. Daar gaat ze. Hé, Wiefke. Daar gaat ze. Doei. Heel serieus. Ja, hier is die. Zullen we nou uit de zaak op zitje die gaan in de botsauto's? Nou, ze zullen al hier in botsauto's. Jelksem, Ildo. Oh my goodness, dat dat maar goed dit. Was het hoor? Zie wel, Ildo wel. Volle willen. Zet hem op. Oh my god, spannend. Goed zo, ja? Valt weer niks aan.
cijfers krijgen. Leuk man. We gaan een keer in de draai worden. In die oorauto. Ja? Ze waren een keer in de liedje draaien. In een Mickey Mouse? In een Mickey Mouse. Daar is Mickey Mouse. Voor mij staan ze dit muntje, maar hij is wel aan die kant. Ja. Die komt daar zo op binnen. Ja? Goed zo. Nou, opza. Lekker rieden. Wat doet er het uit of Dat er ook? Ja. Oh, er zit een toeterkop. Dat is wel leuk. Ildo, drukken! Toet toet. Drukken! Kijk, toeterken. Gaan we nou een keer batsen? Net de bot, hè? Ik ben altijd zo voorzichtig, hè? Net de bot batsen, hè? Jawel! Oh! Ja, lekker. Ah! Jong baas. Pak ze, Lucas! Die shit er wel heel serieus bij, hè? Ja. Pap. En ze geven een muntje gooien, joh. Spel. Hoornspel. Nou, ik ben benieuwd hoeveel punten er gaan zaken. Bak vol. En we zien volle. Dank je. Kom maar. Overdoen, zei ze al. Oh, dat is zo. Oh, Ja, maar we hebben het Wat uitzicht. hebben we dit ziet hier? A few moments later. Die is leuk. Ga je zelf volle punten en dan ga je haast niks, hè? Maar ja, ik word om mijn filmen. Zullen we dat thuis even? Want ze staan stik. Ze hebben me bewaard om thuis even. Ja? Dan liet ze jonkje wel echt nog even. Dit wordt niks. Hou maar op. Oh, jammer. Oei. Ah. Wil voor een prinses? Oh nee, voor een paddenstoel. Ja! Oei! Very good. Maar dit die laatste zaken? Daar gaan ze. Eerst de farm en dan naar de ziekenhuis. Maar hier is hier, hè? Die kun je niet hebben. Nee. Breng dat vinger nog. Oh, hast. Ik heb de A bijna zo. Hier echt heel goed bij, ja. Dank je. Oh, die is correct te kwaad. Nou, ik weet het net. Hij weer een beetje krijgt verder ze. van dan net. Nee. Ja, druk maar op. Oeh. Oh. Dit is toch al even te spannend, jongens. Nee, jongens, hou maar op. Dit is helemaal niks. Jammer, de bammer. Jammer, helaas, pindakaas. Nou, wie maakt daar nog even wat oliebal naar, denk ik. Ja, jongens. Nou, die wel leuk op kermis, hè? Wat voest doet leuk? De botsauto's of de draaimoeren? Wat voest doet mooist? Ik ga niks meer. Draaimoeren weer leuk, hè? Nee, op is niet in. Maar zullen nog even om wat oliebal en dan gaan we op naar huis. Hoi! We hebben een schitterende dag, hoor. Vanmorgen zaken die de voetbal in Westen nog won. Zaken had met Lucas Boaten, voetballen. En ook even naar de kermiswest, hè? Wij zullen zitten. Voest het nou een leuke vlag? Abonneer je. Zet een blauw toen kom heen en via het net. De chillen te downloaden van die tablet. Als telefoon naar het zitsvlog. Hey! Komt ie gewoon met hier oliebal, jong derde. Oliebal. Oh, lekker.